Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van Information Chat. Ik ben hier vandaag met deze knappe Ian en Jeannie. Hallo. Jeannie, wat fijn dat je je ervaringen met ons wilt delen vandaag. Kun je allereerst eens wat vertellen over Ian? Zeker, dat kan ik. Ian is een dressuurgefokte ruin van Sorrento. Hij is geboren in 2013. Ik rijd dressuurwedstrijden met hem. Ik heb hem gekocht toen hij eigenlijk net zadelmak was. Heb ik hem zelf verder opgeleid. En we doen ook springen en een beetje crossen. En lekker naar buiten. Heerlijk, zo'n veelzijdig paard. Maar qua gezondheid is het met Ian niet altijd helemaal vlekkeloos verlopen. Hè? Hij heeft een pollenallergie ontwikkeld. Kun je ons vertellen hoe je daarachter bent gekomen? Ja, ik ben er eigenlijk achter gekomen door... Ik stond toen nog niet op deze stal. Ik stond toen nog op een andere stal. En hij liep in de wei. Hij wilde niet in de wei lopen eigenlijk. Hij was heel erg heen en weer aan het rennen. En als ik hem zo zie, is dat niet zijn aard. Helemaal totaal niet zijn aard. Hij is echt een gezellige jongen en hij wil gewoon lekker met de rest buiten spelen. En hij stopte dus niet met rennen. Of hij ging in een hoek staan, helemaal met zijn hoofd naar beneden en wilde vervolgens ook niks meer. Bijna Dus depressief. Bijna echt depressief. Ach. En ja, dan moest hij gewoon naar binnen. Hij begon ook echt kop met zijn hoofd te schudden. En op stal veranderde ook echt zijn hele karakter. Hij lag heel veel, hij was helemaal in zichzelf gekeerd. Nou, je kon er eigenlijk niet zo heel veel mee. Dus dat was eigenlijk echt wel zielig. Moet voor jou ook moeilijk zijn geweest om je paard zo te zien veranderen? Ja, heel erg. Heel Ja. erg. Was echt niet leuk. En wat heb je toen gedaan? Nou ja, het is een beetje lastig waar je moet beginnen in zo'n Ja. geval. Ik heb toen de keuze gemaakt om naar de Uithof te gaan. Dat was ook dichtbij. En daar zijn ze eigenlijk intern gaan zoeken. Want ja, hij was niet kreupel. Dat was, dus we moesten iets anders zoeken. Toen zijn ze met een sonde gaan kijken in zijn neus. Onder andere. En daar zagen ze een heel onrustig gebied. Allemaal pitten zagen ze ook. Een soort van zwarte pitjes. Ja, en dat wijst wel iets van een allergie uit natuurlijk. Of een heel onrustig. Maar daar konden ze eigenlijk nog niet zo heel veel mee doen. Ze kunnen wel iets van een zenuw blokkeren. Maar de vraag was of dat echt ging werken. Want die pitjes, ja, dat is natuurlijk iets anders dan echt een zenuw. En het lijkt me ook een behoorlijk heftige ingreep om te beslissen om zomaar aan zenuwen te gaan snijden, om het zomaar te zeggen. Ja, dus dat. Ook hadden ze een maagzeer geconstateerd. Dat kunnen ze natuurlijk wel oplossen. Ja. Dus dat konden we gelukkig wel met medicatie oplossen. En zaten we natuurlijk alleen nog een beetje met het probleem dat hij allergie bleef. En dat hij eigenlijk helemaal niks meer wilde. Hij wilde met rijden eigenlijk niks. Was echt een beetje in de staak. Terwijl dat dus ook helemaal niet zijn aard is. Nee. Heb je hem toen ook nog op de foto laten zetten om rugproblemen en dergelijke uit te sluiten? Ja, want hij was dus eigenlijk niet handelbaar. En ik dacht, ja, wat is er dan nog? Dus toen heb ik hem helemaal op de foto laten zetten nog een keer. Ook helemaal niks gevonden. Kortom, Het was op papier een heel gezond en goed paard. En jij had een depressief paard op stal staan. Hij was een depressief paard en wilde niks. Ja. En wij stonden destijds op dezelfde stal, hè? Ik ken jou en Ian al een tijdje. Ja. En zo ben je met hem bij Erik Larakker terechtgekomen. Ja, klopt. Toen zijn we bij Erik gekomen. En nou, het was voor Erik ook nog wel een hele puzzel. Nou, dat zegt al wat, hè? dat zegt al heel wat. Erik heeft onder andere een oude rhinovirus gevonden in zijn systeem. En een Lyme gevonden in zijn systeem. Dus ja, dat gingen we behandelen. Met medicatie, druppels. Supplementen. En het geluid. Ja, natuurlijk ook. Ja, want jullie zijn, want Ian was een van de allereerste paarden die destijds met het geluid is behandeld. Erik was toen echt nog in de pilotfase. Klopt. Dus Ian je was een van de allereerste, hè? Ja. Toen moest jij ook echt nog elke week naar de praktijk toekomen om Ian te laten behandelen. Ja, klopt. Ik ben echt elke week fysiek met paard en al naar Erik gekomen om het geluid te doen. Ja. En dat hoeft nu niet meer, hè? En dat hoeft niet meer. Nee, dat hoeft niet meer. Dat kan nu gewoon lekker thuis. Via gewoon met je telefoon en met het boxje. Dus dat is voor mij een hele luxe.
En kun jij wat meer vertellen over het behandelen met het geluid en hoe dat in jullie complete management, mag ik dat zo zeggen? Ik denk dat het inmiddels een heel compleet management is geworden, hè, wat je met Ian hebt heen gebouwd. Want ik zie hier nu gewoon een, nou, volgens mij een gezond, fit, blij paard, als ik dat even zo mag zeggen. Dus er gaat nu wel iets goed. Zeker, zeker. Kun jij ons even meenemen in het management? Want als ik jouw verhaal zo hoor, heb je inmiddels een heel management om dit paard heen gebouwd. Wat ervoor zorgt dat hij er nu zo bij kan staan. Ja, zeker. Nou, het is wat je al vertelde, een heel management eromheen. Zo staat hij in een deken. Een speciale deken wat UV-werend is. Hij is super gevoelig, dus reageert echt overal op. Dus ook op de vliegjes en op de mugjes. Dus die deken helpt daar echt tegen. Ook heeft hij een kap op. Een UV-werende kap met een neusgedeelte. Dus zijn hoofd. Voor zijn hoofd en dat zijn neus beschermd is. Dus het is niet dat er dan helemaal niks binnenkomt of gebeurt, maar het helpt er wel mee. Ja. Dan behandelen we hem uiteraard met geluid. Dat is heel fijn. Dan merk je echt dat hij daar heel veel baat bij heeft. En hoe merk je dat, als ik vragen mag? Nou, als ik het helemaal niet doe, is hij veel drukker. Dan is hij toch een beetje onrustig in de wei. Hij loopt toch een paar keer met zijn kop te schudden. En heeft hij sneller de neiging toch om eigenlijk liever binnen te staan. Dus je merkt het echt aan zijn gedrag als jij niet consequent het behandelen meeneemt in je complete management. Ja, dat merk je wel echt in zijn gedrag. En verder krijgt hij nog in de zomermaanden zijn supplementen, denk ik, hè, voor de ondersteuning. We hebben hem nog op supplementen staan voor zijn allergie en om zijn immuunsysteem te ondersteunen. Want dat is heel belangrijk, hè? Ja. Ja. Een allergie is natuurlijk een reactie van het immuunsysteem. Het immuunsysteem reageert eigenlijk overprikkeld. Dus gaat dingen doen die hij normaal niet zou doen. Dus dat is een heel belangrijk stukje in de behandeling van een allergie. Dus dat... dat is zeker. Dat ondersteunen we ook echt heel goed. Zo hebben we dus ook eigenlijk met Erik gekeken wat het beste moment is om dan dit paard te vaccineren. Ja, want dat is ook op invloed van zijn immuunsysteem weer. Dat is ook op invloed van zijn immuunsysteem. En dan is het natuurlijk niet handig om zo'n paard midden in, het voorjaar-pollenseizoen, om hem dan te gaan vaccineren. Nee. Dus dat hebben jullie samen in het hele schema weten te verleggen eigenlijk. Ja. Zodat je wel, want jij rijdt wedstrijden, dus dat moet allemaal zijn. Dat is even een gepuzzel geweest. Maar uiteindelijk hebben jullie dat nu zo dat je dat buiten het seizoen om kan doen. Dat je ze kan voorbereiden erop. Hè, dat het immuunsysteem zo optimaal mogelijk is. En dat hij daar dus ook verder geen hinder aan ondervindt. Nee. Dus dat is eigenlijk heel fijn. En met dat hele management eromheen, maakt het eigenlijk gewoon weer een heel blij paard. Wat dus gewoon volledig in de wedstrijdsport en alles kan lopen. En jij hoeft niet meer elke maand naar Erik. Ik hoef niet meer elke maand en elke week naar Erik. Ik kan gewoon lekker thuis behandelen. Zullen we dat eens eventjes gaan doen, dit paard behandelen? Want daar zijn we nu wel benieuwd naar geworden. Ja, kom maar. Jij behandelt Ian met de information speaker? Ja, klopt. Nou, laat me eens even zien hoe jij dat in de praktijk doet. Hoe ik dat in de praktijk doe, zeker. Nou, ik plak hem eigenlijk altijd met gewoon, wij noemen het eigenlijk altijd schildersteep. Ja. Je haalt het gewoon in de supermarkt, kan je het gewoon halen. Dan plak ik het boxje eigenlijk een beetje vast. Ja, en deze is van Tesa, zie ik. Maar bijvoorbeeld van het merk Kip krijg ik ook vaak van gebruikers terug dat hele fijne tape is. Dus die kan ook nog. Ja. Nou, en dan plak ik eigenlijk deze vast erin. Een goede audiokabel. Dus heel belangrijk voor een goede audiokabel. kwalitatieve behandeling. Dan zetten we hem alvast in de telefoon. En dan zet ik voor hem vaak allergie aan. En vaak auto-immuun. En voorhoofdsholte sinus vind ik ook altijd heel fijn, omdat het dus echt op zijn kop zit. Die selecteer ik allemaal. En dan kan ik hier nog aanpassen hoeveel tijd ik wil, een half uur. En dan laat ik hem bufferen. Ja, bufferen is het inladen van de programma's. Doe jij na het bufferen ook altijd je telefoon op vliegtuigstand zetten? Ja. Hele
Goeie tip voor de kijker. Zet na het bufferen je telefoon op vliegtuigstand. Dan komen er verder geen meldingen binnen. Dus dan heeft je paard geen WhatsApp bericht op zijn kont trillen. Maar echt alleen de geluidsbestanden. Nou, en dan check ik altijd even of hij dat doet. Nou, dat doet hij. En dan eigenlijk plak ik zelf altijd mijn telefoon vast. Want dan heb ik mijn handen ook even vrij. Dan kan ik andere nuttige dingen doen, eventueel. Maar goed, je kan hem natuurlijk ook gewoon in je zak doen. Dat doe ik ook wel eens. De audiokabel is echt heel lang. Dus dan Doe je hem ondertussen borstelen? doe ik hem of, ondertussen borstelen. ja. En dan zet ik die nog even vast, dat hij daar niet met zijn staart in hangt. En dan is dit eigenlijk het idee. Het genieten kan beginnen. Het genieten kan beginnen. Nou, hij werkt goed. Dus, Heerlijk. Terwijl hij aan het genieten is van zijn maaltijdje, geniet hij ook van de geluidsbestanden. Ja, Ideaal. zeker. Zo makkelijk kan het dus zijn. Je gaf net al even wat voorbeelden van bestanden die jij voor Ian gebruikt. Wat wil je die nog een keer noemen? Dat we ze even goed kunnen horen. Ja. Want wat zijn nou bestanden die jij regelmatig inzet voor het allergie, voor de pollenallergie? Voor de pollenallergie. Ik draai allergie. Ik draai auto-immuun. Ik draai voorhoofdholte sinussen. Die vind ik heel fijn. Het gewone immuunsysteem draai ik ook. Immuunsysteem boost. Immuunsysteemboost draai ik. En ik draai naast immuunsysteemboost ook aarding en ontspanning. Omdat hij dan gewoon even iets Voor het rustiger mentale blijft. stuk. Voor het mentale stuk. Ja. En maak jij dan bijvoorbeeld ook nog ter afwisseling gebruik van programma's zoals spijsvertering en stofwisseling en regeneratie? De wat meer algemenere bestanden eigenlijk. Ja, zeker. Die draai ik ook mee. Ja. Het zijn er zoveel. Je Ja. kan ze bijna niet opnoemen. Nee, en het mooiste is ook om regelmatig verschillende combinaties te maken. Hè? Ja, Dus zeker. ik kan me zo voorstellen dat jij in het pollenseizoen hem zeker zo'n 3 keer per week behandelt. Ja, zeker. Ja. 2 tot 3 keer per week Ja. heb ik hem aan het geluid. En dan maak jij verschillende combinaties elke keer. Wissel ik met die combinaties die we net noemden. En maak jij nou alleen gebruik voor de information medicine bestanden voor zijn allergie? Of, want de wintermaanden heeft hij daar natuurlijk nauwelijks last van. Heb je dan geen abonnement of gaat dat het hele jaar door? Nee, en dat hoe werkt dat bij jullie? Ja, nou, dat gaat gewoon het hele jaar door. Je kan het eigenlijk overal bij gebruiken. Als ik een keer zwaar getraind heb en ik denk, nou, hij is een beetje stijf of hij is een beetje niet helemaal fit. Of eigenlijk voor alles. Dus als hij niet zo fit is, komt immuunsysteembooster weer bij. Als hij te hard gewerkt heeft, is regeneratie in spieren fijn. Als hij te wild in de paddock gedaan heeft, want dat doet hij nog wel eens, dan zet ik ook regeneratie aan. Traumafysiek. En traumafysiek. Dus ja, het is eigenlijk eindeloos. Ja, nou, dit is denk ik gelijk een hele goede tip ook weer voor onze kijkers. Dat het heel veelzijdig inzetbaar is. Niet alleen bij problemen, chronische problemen, want dat is een allergie. Hè? De kans dat hij daar helemaal overheen groeit is vrij klein. Maar ontzettend fijn dat je dus met onder andere information medicine het onder controle kan houden. Maar dus ook bij acute problemen. Straks komt oud en nieuw eraan. Ik kan me zo voorstellen dat je dan bestanden inzet om hem ontspannen door de knallen te begeleiden. Ja, dan gaat ook zeker aarding en ontspanning aan. Ja. En stress kan er ook bij aan. Kan er ook heel goed bij. Ja. Tijdens transport, verhuizing, het verlies van een maatje gebeurt natuurlijk ook wel eens. Paarden die rouwen echt, die kunnen echt rouwen. Ja. Ook daar zijn bestanden voor om te ondersteunen. Dus het is echt, ga eens kijken. We hebben meer dan 100 verschillende bestanden in onze audiotheek staan. Er is voor ieder wat wils. Ik wil jou en deze ontzettend knappe vos ontzettend bedanken voor dit leuke gesprek. Ik denk dat we heel veel geleerd hebben. Ben je nieuwsgierig geworden naar meer filmpjes? Abonneer dan op ons kanaal en mis niks.